Guilty Pleasure. Ja. Dat is ook iets leuks om het over te nu, we hebben. Nu hebben we hier al maanden geleden het woord Guilty eigenlijk geschrapt. Want in feite hoef je je nooit te schamen voor muziek die je leuk vindt. Ook al is dat wat vreemde muziek of tussen aanhalingstekens foute muziek. Ja, ah, Jij hebt ook een, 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 een schoontje meegebracht. Hè? Ja. Kiss and I was made for loving you. Dat zien mensen niet zo heel vaak bij mij. Maar ik was echt als, als uh, jochi lid van de Royal Dutch Kiss Army. Oh, een hard fan. De, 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 ja, ik was die hard fan. Ik verstamelde de, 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 de song... Solo ik heb ze allemaal. Uh, moet ze misschien nog wel ergens hebben, zelfs? Maar dat was fantastisch. En um, ze braken natuurlijk door met I was made for loving you. En dat was uh, voor de die Hard kiss-fans iets van uh, ja, daar vonden ze dan net te soft. Het zo. was te gelikt, hè? Ja, ja maar toch uh, hebben ze daar een heel groot publiek uh, mee bereikt. En um, ja, ze werden eigenlijk nog groter daardoor. Maar joh, wat was dat een band, zeg? Wat een show, wat een. Wat een, uh, ik ben als uh, een jong jongetje nog in de carnavalsoptocht verkleed gegaan als Kiss. Uh, Geweldig. Als, ja, als Gene Simmons. Sterker nog, ze hebben later zelfs, daar kan ik je zo nog een foto van laten zien, een, een foto van mij als Gene Simmons gemaakt. Daar is niet van echt te onderscheiden. <laughs> Lange tongen <laughs> inclusief. <laughs> de fotomuziek waar Marco Borsato van houdt. I was made for loving you. Het headbangen kan beginnen.